zijn wij heel druk bezig met volgende stappen. We zijn bezig met het slavenregister van Sint-Eustatius, dat helaas alleen vanaf 1857 bestaat. Maar ook een emancipatiedatabase van Bonaire. Wie komen er vrij in 1863 in Bonaire? En een hele boeiende en ik denk hele belangrijke bron als u toevallig voorouders hebt op Bonaire. Er zijn namelijk van Bonaire zogeheten monsterrollen. Dat zijn lijsten met mensen die in overheidseigendom waren, want helaas was dat zo. En daar werkten. Er werd elk jaar of elk half jaar een nieuwe lijst van gemaakt. Het gevolg is, die lijsten bestaan al vanaf de jaren 60 van de 18e eeuw. Dus als u voorouders heeft op Bonaire, dan wordt het waarschijnlijk, dat hopen we althans, we zijn nog aan het combineren, mogelijk om uw voorouders terug te zoeken tot halverwege de 18e eeuw. En die mensen die daarin staan zijn natuurlijk nog eerder geboren. Dus zo kom je nog een stukje verder terug. Verder hebben we andere soorten datasets. En één daarvan zal ik straks ingaan. Dat zogeheten weglopersregister. En dat is, als u het van Curaçao afkomst bent, een heel interessant. Omdat daarin staan signalementen van mensen die zijn gevlucht tijdens de slavernij. Dus je kunt iets weten over hoe zagen ze eruit. En wat maakten ze mee. Maar ook een geboorteregister van slaafgemaakten. Op Curaçao was er een apart geboorteregister voor mensen in slavernij. Dus dat sluit eigenlijk aan op het slavenregister.